De captain van Oranje. Spitsen. Daar langs en erin! 3-2. En weer een voorsprong. Wat gebeurt er daar met die... We gingen helemaal uit het dak. De sfeer in het stadion, het wie geweldig. Het wie grandioos. Je kent er van de morgen net omheen. Oranje is Europees kampioen na een 4-2 winst op de Denen. Het vrouwelijksvoetbal libbert. Ik heet de mem Spitsen. Kijk waarom van de finale hebben het maar druk met het avontuur van haar dochter. Nou, er stonden alle meisjes bij de bus. We konden bijna haast net bij. Maar wij als familieleden maar altijd aan de naai als familiemoment. Maar we dan altijd bij hun. Nou, en het was juist er in Enschede, in een grote discotheek. En nou, dat was geweldig. En muziek en iedereen in het oranje. En net in het oranje, maar gewoon alle meisjes mooi met elkaar. Het was gewoon een feest. De reacties op de finale binnen haast alle keer positief. Onvallend voetbal met een soort pasje. En assistent bondscoach Foppe de Haan had genoten. Nou ja, het was een groot feest hè, in het stadion. Het was meestal geweldig. En, ja, de kleur wie oranje, dat was wel heel leuk. Ja, en iedereen bleef zitten tot haast het einde. Daar had hij voort, want die wilde ik vasthouden. Nou ja, en de foto's en de uitreiking en de ouderen in de gang bij het kleedlokaal. Dan komen de dames, de vrouwen mag zitten. Ik heb een aardige keer. Ja, weer hartstikke leuk. Een eerste Europese titel en een miljoenen publiek. Dat smaakt het vanzelfs, nee meer. Ik hoop dat hij trots zet, samen met het vrouwenvoetbal. Want het is al de meest groeiende sport. Famkes willen het liefst op voetbal. Dus ik hoop dat hij trots zet voor hun.